Er zijn dan meteen 3 audities voor een gedicht. De eerste auditie. Hoetie voel gewoon maan. Cool auditie. Is dat jouw artiestnaam? Ja, ik dacht. Toet, laat denken aan mij. Hoetie wat doe? Hoetie eigen ligt. In buikkind slaap. Hoetie werd het man drijf stro afwa. Hoetie bang jury doodlag om groot lip. Hoetie zing als gnoe als rijg die eet opbraak. Haha, tissue, niet nood. Goed look, red Hoetie. Droog traan. Woe zeg, Hoetie zie uit om door ring. Hoetie moe hard trek om kind te wek. Hoetie moe hard trek om kind te wek. Ach, schat, doe een beetje spontaan. 2. Toetie wat wuste. Met een leuter uit de broek. Beef die moeken, go een stuk vreten. Kent er mij de kanker krijgen, geile pakezel. Beetje de padjakker uit hangen. Stop deze auditie. Applaus. Hoeveel pillen moet de jury achterover gooien om dit nog leuk te vinden? Begint zwoel en langzaam. Kleed je lied aan. De mensen kijken niet naar een feestartikel. 3. Ik stem tegen. Gebrekkige intonatie. Een kerkhof aan klinkers en medeklinkers. Je wimpers. Uitgerende 1000 poten. Het ligt er te dik bovenop. Helaas moet ik dat in alle ernst constateren. Afdruipend dus. Er is vast een oelewapper die de buik van een kaaiman voor je open wil ritsen. Ik ben er helemaal mee klaar. Mag ik een tip meegeven? Dit is niet vet. Kom hier nooit terug. Bewaar je allure in een potje van rivierklei.